Aarde is plat, zeg ik je. Plat. Nee. Van al die stoende wetenschap. Die zijn slimmer dan jou, man. Slimmer. Rond. Ik ga naar daar en ik weet dat ik terug moet. Want anders val ik daar af. Nee, ik val niet af. Ik kom terug op de andere plek. Als je helemaal rond gaat, je bent terug op dezelfde plek. Ben jij al helemaal rond geweest? Nog niet. Ken je iemand die helemaal rond is geweest? Nog niet. Oké, hoe weet je Maar dan ze dat de hebben aarde het rond bewezen. is? Ze hebben het bewezen. Wie heeft het bewezen? Oh, je draait rond. Rond. Heb Het je is dat gevoeld? rond. Ik heb het gelezen. Ik sta hier Ik nu, heb het ik sta hier nog altijd op dezelfde plaats. Ja, ga rond. Een aantal jaren ga je terugkomen. Je hebt het gelezen. Ik heb het gelezen. Kun je lezen? Tuurlijk had ik lezen. Tekeningetjes, met pijltjes. Ja, Het is whatever. gelezen, man. Het is lezen. Het is lezen. Ik kan het zien.